ook al vind je zelf dat je benadeeld bent door een bepaald persoon, dat je dan het recht in eigen handen neemt door het plegen van zelf strafbare feiten. Ingooi van ramen, met alle consequenties en alle schade die daaruit voortkomt, maar daardoor ook eigenlijk een ondermijning van een stuk van het rechtsproces. Want advocaten hebben een belangrijke taak in deze samenleving. En dus eerst de officier van justitie joert een gevangenisstraf van 6 maanden, waarvan 300 betingst en een contact- en locatieverbod. De 48-jarige Ljouter jouwt dat er de Ruud niet smeten had en zei dat ik wette dwan dat er net naar hem luisteren wordt. Je wil onjefte dwan zien verschillende criminele organisaties om Ljout heen. En ik zei te weten wat Marianne Vaatstra in 1999 vermoord had. De broeren Anker weten dat ik, maar hadden dat al niet zien, omdat de advocaten contacten hadden met de criminelen, ze zei te verdachten. De besteden vermoeden van een ernstige psychiatrische stoornis, maar de man weigert mij te werken aan een onderzoek. Ik ben net gestoord, ze zei er. De rechter veroordeelt hem tot 22 dagen gevangenisstraf, liek al lang zijn voorarrest, en hij krijgt er een locatieverbod op lijn. U mag niet komen binnen een straal van 100 meter van het kantoor van de Ankers aan de Ossekop. En u mag zich ook niet vertonen in de woonplaats van de Ankers. Doet u dat wel, dan kunt u dus die 3 maand gevangenisstraf alsnog gaan uitzitten. Dat is de stok achter de deur. De advocaat van de verdachte is tevreden hoe de uitspraak. We proberen nog, en ik hoop dat hij contact met me opneemt, om ook nog met de Ankers in contact te komen, zodat in ieder geval dat probleem ook wordt opgelost op deze manier. Maar hij wil voornamelijk contact met de recherche hebben om aangiftes te doen over zijn verleden, wat hem is gebeurd toen de tijd.